Ik mij de meesten graag een beetje pesten. Voor mij is dat nog leuker als een mop. Want als een oor dan stiet te grienen of te janken, gooi ik er nog een schepje poppen op. Oh, maar wat dus dat dan? Nou, dan gooi ik bijvoorbeeld gel op de wc-bril. Oh. Of doe ik tandpasta op de doorkruk. Leuk, hè? Leuk, hè? Ja, voor jou misschien? Ja, dat dacht ik. Koning Magnus, die vond er ik niks aan. Die had me al een paar keer haast het kasteel uitskopt. Oh, wat hier stond die dan? Skwon. Wat, gewoon? Skwon voor mijn wetterinnen litten. Oh. Lilt dat er weer? Oh. Wat, hè? Ja, ik mij de meesten graag een beetje pesten. Voor mij is dat nog leuker als een mop. Want als een oor dan stiet te grienen of te janken, gooi ik er nog een schepje poppen op. Maar wat is er nog meer die dan? Vla, Vla? in de shampooflessen. Vla in de shampoofles, hè? Als die koning Magnus onder de douche mij alle jaar vla horen heen. Ik heb nog nooit haar aangeet. En een rotzooi. Maar dat is helemaal niet leuk. Maar wat is er nog meer te fretten dan? Nou ja, ene keer Oh, schippen. schippen? Toen ik schippen in de gang uitsmat, is koning Magnus de roer uitgleden. Moest er naar het ziekenhuis. Dat is toch helemaal niet leuk? Oh. Ik wij de meesten graag een beetje pesten. Voor mij is dat nog leuker als een mop. Want als een oor dan stiet te grienen of te janken, gooi ik er nog een schepje poppen op. Gooi ik er nog een schepje poppen op. Gooi ik er nog een schepje poppen op.